dat die buitenkant vandaag de kop van het drietal laten weer wegkomen met Herman en Maas. Hier in blok 3 en 4 is het daar langs de binnenkant om langs de buitenkant om het verder. Herman is weer. Herman aan de leiding.
Kageni. Ja, middenterrein, de brand. De brand. Verrassend in zijn bankje. Voorstandwagen zit op Kageni. De blauwe. Duitsers. Middenterrein. Ja. Gaat dat plus worden in de wedstrijd in neutralisatie. Heeft Herman van der Leyen de 94.